Goedenavond, je kijkt naar Zeeland Nu met een overzicht van het Zeeuwse nieuws van deze zondag 26 oktober. Het Rijk moet investeren in Zeeland, vooral als er in onze provincie nieuwe kerncentrales worden gebouwd. Dat zeiden lijsttrekkers Henry Bontebal van het CDA en Rob Jetten van D66 gisteravond tijdens het debat van het Zuiden. Ik vind dat we dat als Nederland ook aan Zeeland verplicht zijn. Als zij zoveel voor de rest van het land doen, laten we dan ook samen terug investeren in die prachtige provincie. Rob had het over kerncentrales. Een belangrijk deel van de industrie zit daar. Dus die provincie moeten we koesteren en daar hoort bereikbaarheid helemaal bij. Het geld moet onder meer naar de verbetering van het wegennetwerk en openbaar vervoer. En dat betekent dus dat je inderdaad honderden miljoenen zult moeten investeren in infrastructuur. Aan het debat voorafgaand aan de Tweede Kamerverkiezingen aanstaande woensdag deden de 7 lijsttrekkers van de grootste partijen mee. Het is terug te zien op onze website of YouTube-kanaal. In Middelburg is Nacht van de Nacht gisteravond uitbundig gevierd. Op de avond waar alle lichten uitgaan was de stad afgeladen met mensen die niet alleen uit Middelburg kwamen, maar ook uit Zuid-Holland bijvoorbeeld. Dit is voor ons de eerste keer. En uitgenodigd door mijn maat. En ik vind het een belevenis. En hoe jullie dat gedaan hebben, petje af, fantastisch. Echt gewoon mooi. U kijkt uw ogen uit, zie je? Ja, ik wel. Ja, bij ons heb je dat niet. Dat is bij ons, nee. Dat is Zeeland. Dit is Zeeland. Vanwege de extreme drukte van vorig jaar zijn er in Middelburg dit jaar veiligheidsmaatregelen genomen, zodat het publiek beter kon doorstromen. En het werkt? Dat werkt. Werkt heel goed. Nee. Vorig jaar was het drukker. Het was echt op bepaalde plaatsen was het echt te druk. Ja, maar dat is nu beter geregeld. Niet alleen in Middelburg waren acts als deze te zien. In Vlissingen werd Nacht van de Nacht voor de tweede keer gehouden. In het Maritiem Museum werden mensen in het donker rondgeleid. Is het wel allemaal veilig? Want voor je het weet val je van de trap af, hè? Ja, hebben we ook wel goed naar gekeken. Dus alle noodverlichting is nog aan en we hebben her en der wat vaccinelichtjes gezet. Er kwamen veel mensen op af, waaronder ook veel kinderen die het heel leuk vonden. Wat was er dan zo leuk aan? Dat ik mocht rondkijken. En ze hebben er ook nog wat van opgestoken. Heel veel dingen over Michiel de Ruiter. Als ik dat aan me moet uitleggen, zijn we hier dan 12 uur 's nachts nog bezig. Nacht van de Nacht werd ook gevierd op andere plekken, waaronder Tolen, Hulst en Nieuwvliet. NSC-lid Richard Lanser uit Sint-Anneland hoopt dat zijn partij nog een paar zetels in de Tweede Kamer houdt na de verkiezingen woensdag. Volgens peilingen blijft er weinig over van de huidige 20 zetels van NSC na het vertrek van oprichter Pieter Omtzigt. Daar draait het eigenlijk om, hè? Die man met het zicht om de boel weer recht te trekken, zal ik maar zeggen. Daar zie je gewoon van als die wegvalt en peilen en dan stort het eigenlijk allemaal in. En dat is wat we nu eigenlijk ervaren, denk ik. Lanser wilde op Tolen een eigen NSC-afdeling opzetten om mee te doen aan gemeenteraadsverkiezingen. Maar dat staat nu op een laag pitje. Het is een beetje in de wacht gezet, zal ik maar zeggen. Het is een beetje in de wacht gezet. En dat zal niet zeggen door mijzelf, hè, maar meer door de andere mensen van de afdeling. Ze geloven er misschien niet meer in. Nou, ze geloofden er van het begin af aan volgens mij niet in. De Stallander steekt nu zijn energie in een boerderijwinkel bij zijn huis, waar hij gezonde, onbespoten etenswaren gaat verkopen. Hij hoopt dat Pieter Omtzigt ooit terugkeert in de Haagse politiek. 2 weken geleden zagen we hem op een symposium en dan had hij het over de democratie in Europa. Dus ik denk dat hij achter de schermen nog van alles en nog wat aan het doen is. Dus laat hij ons vanuit daar aansturen. Dus vandaar de kiezers. Als partij? Ja, de kiezers zorgen ervoor dat we nog 1 of 2 zetels hebben. En dan zien we wel, maar dan hebben we wel wat basis in de Tweede Kamer. Kan Pieter altijd instappen als het nodig is. Bij de beachrace van Renesse werd vanmiddag veel gevergd van de deelnemers. Niet alleen stond er nog steeds erg veel wind tijdens de wedstrijd van 72 kilometer. Ook waren er passages door het water op de smalle stukken van het strand. Ja, dit is wel het mooiste wat er is, ja. Zeker. Maar het valt niet mee. Er staat ook wind. Het strand is heel slecht met aanlandige wind, dus het is heel zompig. Maar wel weer genoten vandaag. Dik 100 mensen deden mee aan de lange wedstrijd op de Kop van Schouwen. Vaak konden ze langs de vloedlijn nog in een behoorlijk tempo rijden. Maar er waren ook rullenstukken, zoals vlak bij de finish. Het was een loodzware rit vandaag. Niet normaal, hoop wind. Ach ja, wel genoten even goed.
Het is de strijd, zeg maar, het is iedere keer anders. Het strand verandert. Nu met de storm afgelopen dagen is het zand weer helemaal anders. En het is ieder voor zich. En je moet alles kunnen. Het is waaien rijden, het is technisch door het zand. Ja, het is fantastisch. Het was een pittige race. Met die wind en best wel meul. Het was zwaar, maar gaaf. Er komen geen watjes. Er komen eigenlijk alleen maar bikkels. Dat vind ik altijd wel mooi. We hadden vandaag te maken met een krachtige wind uit het westen tot noordwesten. En deze ochtend was er dan weliswaar veel bewolking. Maar in de loop van de dag kwam er toch geleidelijk wat beter weer. En dan kregen we enkele opklaringen, waardoor de zon soms even heel mooi kon gaan schijnen en een vriendelijke lucht overbleef. Ja, en dat die wind daar bleef staan, dat maakte het misschien dan wel een beetje aan de frisse kant. Maar die zon, die maakte veel goed. Vanavond wordt het al snel bewolkt en we krijgen regenachtig weer. En ook vannacht hebben we in eerste instantie nog regen, maar die trekt geleidelijk door naar Duitsland en wordt gelijk meteen gevolgd door buien. Het kwik zakt vannacht niet verder dan 8 tot 10 graden. Morgen krijgen we een krachtige tot harde wind uit het westen tot noordwesten. En ook dan hebben we te maken met een aantal buien. Af en toe zon, soms een enkele klap onweer. En maximumtemperaturen rond 11 graden. Ook dinsdag en woensdag nog veel bewolking, af en toe wat regen. Maar daarna geleidelijk vrij zonnig en droog weer. En het wordt donderdag 14 à 15 graden. En tot zover. Volg ons online voor het laatste Zeeuwse nieuws. Voor nu nog een hele fijne avond.